Het museum dat bestaat nou precies 15 jaar. Het is net een toplocatie, het is net een prachtgebouw. Dan denk je, wat kunnen we daar verwachten? Maar binnen alle weer puzzels. Ik kom uit het basisonderwijs. Toen in 1980 de kubus van Rubik kwam, toen was ik lid van de Kubusclub. En toen kreeg ik contact met mijn orenmeesken en die hier de gekste puzzels, wat ik nog nooit zoend hier. Toen dacht ik, nou daar moet ik op letten. Hè. Dus zo'n tijd ben ik heel fanatiek begonnen met verzameling. Een heel soort rommelmaking bezocht, speelgoedwinkels, boekwinkels, het waren gewoon boekwinkels van puzzelboeken. En op een gegeven moment kwam ik met tossen vol thuis. En dan weer het vaak scheermaatje, oplossen. Maar het kwam allemaal in dozen. En toen stond het hele huis vol met die dozen. En toen zeiden we, nou, dit is net normaal. Weet ik net helemaal. Dus het moest ergens, ja, of voordwan, of soks. Nou, ik word net voordwan. En toen ben we hier uiteindelijk terechtgekomen. Maar in die 40 jaar intussen heb ik al een heel soort op die kubus oefenen. En ik doe hem nou, ik kan hem oplossen, achter de reg. En dan moet ik wel zeggen, ik niet elke keer goed. Maar ik doe wel een poging. En volgens mij moet ik ja, en dan is hij klaar. Hè? Dus maar dat is 40 jaar oefenen. Hè? Dit is nog meer het museumgedeelte. Je ziet een heel soort vitrinekasten, maar hele, ja, ik zeg moeilijke puzzels. Maar dus die zitten maar opzet achter het glas, want als die terug gaat zitten heb ik weer een probleem om het goed te krijgen. Ja. Maar ik oude puzzels, soms een beetje kwetsbare puzzels, dus die ben om te zien. En ertussen terug steen ik een heel soort, dus vaak grote puzzels die we oplost worden mooi. Ja, als je alles mooi tellen, dan binnen er wel 50.000. Maar dan denk ik gewoon alle scopepuzzels, mooie reclames en logo's. Ik verzamel die scopepuzzels, ze hadden ooit postzegels verzameld. Dus elk oor plaatsje erop, elke oor kleur, dat is voor mij een nieuwe puzzel. En puzzels en googling, dat is bijna hetzelfde. Heel vaak is een goocheltruc een soort puzzel dat je denkt van, hé, hoe kan dat? Hoe zit dat? Hoe werkt dat? En dat heeft altijd mijn belangstelling gehad. Ja, het is ooit beginnend eigenlijk al sinds ik bij Beppe Janke. Beppe die een goocheltruc en nou, dat vond ik toen zo geweldig. En dat is iets, dat heb ik altijd onthouden. Ze wie namelijk een heel soort een bruidje en dat is ongeveer 50 jaar lint. Toen kwamen we bij Paak en Beppe op bezoek. En toen zei ze tegen mij, dit lijkt het een gewoon tritsje wol. Maar dat is het net, want als er een knoopje indorst, dan kan je maar toveren. Dus ik doe dat nou even, knoopje erin. Want ze zei, dan knoop dat om mijn vingers, dat alle vingers in de knoop zitten. Maar als er een loekst, is hij weer los. En toen ging ze verder, dan zei ze van, dat eigenlijk hebben we wat les van het knoopje. En dan moest het knoopje er even uitgeknipt worden, dan moet ik even hulp, hè. Ik weet net even hulp, hè. Dat even het knoopje eruit geknipt wordt. Even aan deze kant. En even aan deze kant. Dus zou je nou hebben 2 tovertritjes. En toen die is het in de molen. Het tritsje weer heel.